Wat hebben je? Dat is lekker. Wat hast je daar? Ijs? Ijs op bed? Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. We zijn weer thuis, maar wat hebben we een allermachtigst mooi Frozen weekend gehad. Nou, je hebt natuurlijk zien dat we naar de musical zijn, dat was echt geweldig. Eerst al bij die bandjes in de auto, zong, knutselen. Nou, en toen een hele beleving in die grote hal, daarvoor en toen nog in die grote zaal. En dan alles nog zien, echt, ja, het was echt prachtig. Naar de hotelkamer, daar gaan we echt nog even zien. Maar toen ben ik opgehouden met de vlog, maar we gaan nog zo volle willen daarna gewoon. En nou, ik ga net meer vlog daarna, dus, maar ik kan nog wel wat foto's en filmpjes maken. En dat wil ik toch nog wel heel graag met hem delen, want ja, het was echt een supermooi Fraljesweekend. Hij zat eerder dan zei, een meidenweekend. Dus ja, hij is echt heel best te maken. En het was echt zo schitterend waar. Dus ja, ik wil nog even een beetje met hem delen. Waar we die midjes, Jonnes en de andere mannen nog die gaan halen. En ja, om toch even dat plaatje compleet te maken van onze Fraljesweekend. Nou ja, we kwamen dus op ons hotelkamer. Nou, alles even bezien, ons bed en de badkamer. Er zit ik nog een lekker bad in. Nou, gaan we eerst even lekker op bed, even chilled. Lekker even kletst, even doorhoorn hoe we het voelen en wat we nou het mooiste voelen. Nou, het mooiste voor Ildo dat Elsa haar blauwe jurk toverde. Dus van de donkere jurk naar die felblauwe jurk in de sneeuw. Die ik wel heel imposant, dus ik snap wel dat dat haar bibelen is. En ja, dat is de vestjes zo mooi van de clean. En ja, gewoon, het is heel erg genoten hier. Dus nou, we hebben even wat bekwaam. De windmoas in keer met die natuurlijk op voort. Dus Ilse die even op hun kamer, ik heb weer even op dus even op zijn eigen. Nou, hebben we denk ik 3 kwartier van oerke, even chilled. Nou, het wie schitterend waar, dus Ilse en ik zijn, we moeten nog maar even naar het strand. We weer natuurlijk daar vlakbij. Echt op loopafstand, weer nog dichterbij dan ik 18, dus het wie ideaal. Dus ben we met de bandjes nog even naar het strand west. Nou, en het was zelfs zo lekker waar dat we uiteindelijk nog in het ondergoed gewoon lekker met de voetjes in het wetter. Dus daar heb ik nog wat foto's en filmpjes van. Dus hier even wat beelden van de strand willen dit zo gewoon hebben, want het weer echt heerlijk. Check het even. Dagje. Nou, heerlijk hè. Juist Ilde die vond het echt geweldig. En dan kwam die golven erin en dat zei je, maar dan hoort we weer omrennen. En ja, echt prachtig. Je hield dan net verwachten dat het zo waar was. Zo weer in de sjaals, maar in de dikke jassen. Nou, zit ze daar in de ondergoed en in de blede voet in het water. Maar ja, beter saus zoals om. Dus daar hebben we echt nog uren en uren dus van maken. Hebben een hapje eten. Maar ik zei ze, toen wilden ze wel echt mee hè, met het eten. Na het eten weer wel wat beter, maar nou, dat was net echt een heel groot succes. Al je nergens zin in en niks meer willen, wat ik eigenlijk wel snap. Maar Shimmer zijn net foto's, Shimmer wil dat ze wel echt heel erg weer. Nou ja, en na het eten, nou, de kalevateren, ze waren een beetje op, zeg maar. En hebben we nog gekregen, even de zinnen hier mooi onder. Hebben ze nog gekregen, even nog in het zon water. En toen ben we naar het hotel gegaan. Elk naar zijn eigen kamer. Nou, we gingen een bad in onze kamer. Dus ik ben together eerder even in bad geweest. Nou, de grootste praatjes en zo gezellig. Echt superleuk. Zo we together badderen. Ja, en toen de pyjamaatjes aan. Ja, toen zei Ilde, ik had toch nog wel zin in wat. Nou, dat klopt, we eten hier is net heel vol hoor. En ik geef vanzelfs niks maar in de tas op die hotelkamer. Alleen een bakje thee en water konden we krijgen. Dus ja, ik denk, ja, wat moet ik nou? En nou, ik ben echt nog net heel sad. Ik heb bijvoorbeeld eten, maar echt net heel volle. Ik denk, nou ja, let me eens even die roomservice bezien wat daar al je zit. Nou ja, grote diners en dingen. Ik denk, dat gaat me fierst te mal. Maar toen stuurde er van iets op van dessert voor 2. Nou, ik denk, Stine, het wat het weer. Maar ik denk, nou ja, begin beziekje. Dus die heb ik besteld, roomservice. Dus we werden op het doorklappen, heel door vet snel naar die door. En dan kwamen ze oma in eten sharen met al die lekkere hapjes. Nou, en ik weet net, maar Ildo had wat ziek zijn. Wat een goed idee, man. Wat lekker, man. Wat een goed idee, man. Nou ja, ik ga wat foto's en beelden. Echt
te schattig. En het allermooiste voor ze dat ze op bed eten mogen. Want ja, dat met thuis natuurlijk net. Maar eens even zien. Lekker, heerlijk eten in bed met Ildo. Wat hebben je? Lekker. Is het lekker? Ja. Wat hast je daar? Iers? Shit. Iers op bed? Ja, dat is mij. Ken dat yes zomaar? Ja, dat is mij. Lekker eten, schat. Is het prachtig? Echt goud. Echt gewoon... Misschien vond ik dit nou wat allermooiste gewoon. Natuurlijk die musical prachtig, maar gewoon together op die kamer en dan genieten van een paar hapjes en gewoon lekker kletsen. Nou, nadat we het eten opgewoon hier, dan waren ze echt wel heel wurg. Ze hebben tusjes gespoetst, nog even naar de wc. Nou hebben we nog correct en terug het boek van Frozen West met al die mooie plaatjes natuurlijk. Die moesten nog even bezien. Hebben we het er nog even horen wat het al in wie en waar het waar wie. En nou, toen zei ik, het wordt wel tijd om te slapen. Nou, ik dacht, dat wordt niks. Ik denk, dat is wel wat. Maar ze had misschien nog 2 treken wat vregen. En daarna had ik een heel iets mini snurkje. En leidde ze heerlijk te koersen. Shimmer op deze foto. Zo schattig. Nou ja, dat ze al rond Jel waren geslipt. Dus ik denk, ja, daar zit ik. Gelukkig heb ik mijn AirPods mee. Dus nou, ik ga nog heel mooi muziek luisteren. Een beetje op Facebook struint. Ik heb zelfs een stukje van de serie die ik nog net helemaal als heb ik een stukje verzoen. Dus ja, dat weer wel heel ontspannen. Dus dat weer wel heel erg genieten. Nou ja, en de andere mannen, wie is wel aardig betierd. Dus ik zei, nou, ben je betierd gedaan? Maar dan had ze nog correct even een medaillon. En later had ik correct even op de telefoon en een filmpje. Ik denk, kijk, nog een beetje knipperen. Dus ga ik even douchen de mannen. En nu is kleermaken, kleintjes om, hiertjes dingen. En toen mochten we ontbijten. Nou, dat weer van die vrouw lekker heel beleven. Dus er weer natuurlijk van alles, eikens en croissantjes. En gaan ze heerlijk eten. Dus zie maar even, u is ontbijt. Nou, dat weer wel echt heel lekker. Ze ga ik erin ometen, mag ik zeggen. Dus helemaal tot de nakte vol. Nou ja, en toen wie het, ja, denk ik een uur is 10 ongeveer. En we hier in eerste instantie in de holle, toen we dit al geboekt hier een paar maandeling van, nou, dan gaan we daarna nog even naar, ja, weet ik veel, er is nog zo'n soort onderwettenwereld. SeaWorld heet het van me. Of nog even op het strand. Maar, nou ja, we moeten wel heel graag nog even bij opa en Beppe. Dus we gaan lekker naar huis. En dat vond heel zeer goed. De band die hier echt hun nog. Ik word, nou ja, al die drukte van de oren daar. Dus toen ben we in de auto gestapt. Ben we lekker naar huis erin. En ja, toen hebben we nog even de pomp. Even staan en wat lekkers hellen. Maar ja, ik zeg wel echt dat die band echt genoten hier. En Ilse en ik kijk weer echt een heel leuk uitje. En ja, Ilse zei het weer echt zo'n mooi jidje cadeau. Nou, ze mag nog jidje worden. Dus ja, echt prachtig. We hebben echt genoten. En het weer meer dan de moeite waard. Dus ja, dat wil ik toch nog even met hem delen. We nemen nou even de rust. Dus ik ga een paar dagen net vloggen. Want ja, het gaat net zo goed met opa. En daar willen we toch even gewoon de tijd om besteden. Maar ik kom zeker weer bij hem waarom. En ik wil dit toch nog even met hem delen. Dus van nou, succes. Vond het nou een leuke vlog? Abonneer je. Zet een blauwtong omheen. En via het net de chillen te downloaden voor die tablet als telefoon. En night zit slag. Hey hoi.